schon go. En ze richtig met ons met. En is toch egal, wanneer ik zit. Of oud of jong, krank of gezond. Alles geht mit. Hey! Richtig met ons met. Hatsje! Nog maar 4 dagen tot de vastelovend. En na de vastelovend, ja, dan is het gedoe voor Julie en de Muppen uitgebroken. Ze stoppen ermee. En daarom zitten ze vandaag hier voor een allerlaatste legendarische optreden in vastelovend gasten. Samen met de Wingbulen, die zijn hier. En heel veel andere prinsen en prinsessen. En Linda is er ook. Samen met haar dochter. Hoi Linda, hoi dochter. Van Café Nieuw-Bruin op het Friedhof in Maastricht. Dat weer natuurlijk volle bak. En natuurlijk allemaal boete met carnaval. Alles boete met carnaval op het Friedhof, ja. Zit je er klaar voor? We zijn er helemaal klaar voor. Ja, bent het weer dan maar zo metwerken, want ik geloof regen op zondag, dan onweer op maandag en op dinsdag is weer regen voorspeld. Eigenlijk maak je niet zo heel veel uit wat er verweer wordt. Eigenlijk de echte vastelavondvier, gaat sowieso de straat op. Ze maken niet uit of het regent, sneeuwt of stormt. Iedereen gaat toch de straat op. Dus geen paniek, alles komt in orde. Alles komt goed. En wij van Ucht, wie is dit dan dadelijk aan de bar boete? Wist u dat? Ja, ik. Dat had die man dan goed geregeld, hè? Ja, goed geregeld, ja. Teamwork. Heel veel succes. En ja, je gewoon de regias klaar hangen. Het komt gewoon goed. En wat ook immer komt, in dit programma, dat is de bumper. De bumper, IJsde is hier onder andere. En in IJsde hebben ze een hele leuke jeugdprinses. Die wil eigenlijk immer al prinses werden. Werd het ook heel graag voor haar mam. Maar dat was niet gelukt, hè? Nee, Dus toen moest u eigenlijk wel. ja. Maar gelukkig vindt ze het zelf wel leuk. Ja, dat is wel, ja. En wat maakt het zo leuk om prinses te zien? Ja, dan kan ze gewoon veel feesten en dat is gewoon leuk. Want u bent wel echt een feestbeest. Ja. Ja? Ja, wie deed ze dan, wanneer het een feest is? Springen en zo. Ja, best u ook een beetje een feestbeest? Ja. Ja. Dus dat klikt wel tussen jeugd wie. Ja. Nou, dat gaat helemaal goed komen met de jeugd in IJsden. De prins had ook flink gefeest al. En dat is te huren. Nee, wieso? Dat is kwartier. Nou, lekker met een beetje honing of doe ik dan toch maar een persje. Wat heb je gedaan? Allerlei verplichtingen gehad, een kort seizoen, dus daar hebben ze heel veel verplichtingen op één dag. Maar ze op één dag heel veel dezelfde liedjes gaan zingen en zo. Ja, dat is heel vervelend. Ja, ik zou na de uitzending even overleggen met Frans Pollux. Die schreeuwt ook heel veel en die weet precies wie ze die stem dan goed in orde moest houden. De prinses... Drinkt hij ook zoveel? Drinkt hij ook zoveel? Ja, na de uitzending. De prinses van IJsden, die zorgt het eigenlijk helemaal niet zitten, hè? Nee, eigenlijk niet. En nu zit je prinses en wie is het? Ja, ik zat mijn kroontje op en ik zeg, dan gewoon van mij gewoon met, hè. Waarom houd je er eigenlijk geen zin in? Nou ja, ik hou heel erg van vastelovend, maar wel in mijn eigen plekje en op mijn eigen plekje. En nu is het toch een beetje geleefd, hè. Maar als je eenmaal onder gang bent, nu vind ik het super en dan ben ik een echte kleeflap. Nu blijf je tot de laatste. Kijk. Ja, dat verdient een applaus. Landgraaf is er ook. Je hebt ook dochters metgenomen, want die zijn nogal getalenteerd. Ja, klopt. Die zijn al bij Dansmarietje. Hè. Ja, kent je zelf ook goed dansen? Nee. Ik ben meer met het organiseren van danstoernooien, maar niet van het zelf dansen. Ja, want dat doet je ook binnen een vereniging, hè? Danstoernooien organiseren. Ja, dat klopt, ja. Eén keer per jaar onder een auspicie van de IDA doen voor een danstoernooi organiseren. Ja, en die dames hier, want je hebt ook wel eens gewonnen, of niet? Een kampioenschap gewonnen? Ja, Vertel, wie was je gewonnen? ik ben Nederlands kampioen geworden in mijn categorie. Wauw! En je zusje? Derde. Hoeveelste? Derde. Nou, dat is hartstikke goed. Ik ben heel benieuwd wie dat er dan uitziet, want die dames in actie komen. Dus wat gaat je doen? Ben in de lach? Ja. Oké, 4 tellen af. 3, 2, 1. Nou, daar maak je trots op, zie je. Ja, op zo'n dochters. CV Carboon is ook hier van Heerlijkheid.
En u spreekt alleen Huilands, hè? Ik spreek in Nederlands, ja. Ja, was dat geen probleem dan? Eigenlijk wel. Maar ja, wat moet ik anders doen? Een spoedcursus dialect? Ik kan moeilijk platkalk hoor. En dat houdt niet op hier. Dat vinden ze niet schoon. Nee, maar dat maakt toch ook Dat eigenlijk maakt helemaal niks uit. Nee. We kunnen wel vieren. Dat is belangrijk. Precies, en nu heb je hieronder nu je scepter gekregen Dat dit klopt jaar. ook, ja. Wat stelt het vuur? En een koeltoren is dat. Ja, Extra niet opgemaakt. zomaar, hè? Nee, we zijn de jubilerende vereniging. En voor ons hebben ze dan extra hier de scepter aangebracht. Dus, dat is schön. Prachtig. De prinses, spreekt die plat? Nee. Ook niet. Maar dat maakt helemaal niet uit. Hè. Vind je het leuk om prinses te zijn? Ja. Je hebt ook een geweldige jurk aan. Achter jou staat de markies van de dromedarissen. Applaus voor de dromedarissen! En dat is markies Rocky. Ja, dat klopt. Want die ouders die worden helemaal gek van die film. Dat is echt zo, hè? Dat is robuust gebonden, ja. Dus dan zal ze wel vaak opmerkingen over krijgen voor zo'n naam, of niet? Dat valt best nog wel met, gelukkig. Dat valt met. Ze hebben dich al 3 jaar moeten smeken. En eindelijk heb ze ja gezegd. Want wie zou het ook alweer? Waarom wil ze niet eigenlijk? Ja, ik wou wel. Alleen gewoon dus begon mijn eigen clubje op te richten. Het is wel lastig voor die te laten vallen en dan bij hun erbij te komen. Ja, en wie zit er nu met die eigen club? Heb ze die opgeheven? Jawel, die gaat gewoon bij, ja. Alleen dit jaar zonder mij. Oké, en volgend jaar kunnen ze wel aansluiten. Wisselen, hè. We gaan gewoon wisselen. Dan een dag daar, dan een dag daar. Oké, misschien is het gewoon tijd voor een fusie. Wie weet. De prins van de Wingbulen. Deze ochtend eens kijken of hij Huilands of dialect spreekt, Frans. Oh, dat is wel heel makkelijk. In de hele prot is ook gewoon plat. Ja, Ja, ABM hoor. met knoebelen, hè? Ja, zeker. Zeg, stel ook kleine prinses voor dit je mee hebt genomen. En roem zien kwaliteiten. Hoe ga je? Dit is Sander de Eerste. Ja, kwaliteiten, dit had alles te jong. Dit is fantastisch, immer een grote laag op zijn gezicht. Dus, Oké. dus ja, dit is hem, Sander. En hoe andersom? Stelt je ook een groet en hoe ga je dus voor aan ons? Dit is Joris, de eerste. Hij gaat bijna met alles mee en ja, hij is gewoon, ja. Bijna met alles, hè? Wat uit de met nee met mij dan? Oeh, dat is ook lastig hè, als ik dan weer aan zijn vraag stel. Ja. Ja, hij gaat voornamelijk met alles mee. Oh, toch met alles. Ja. En het duidt het goed tot nu toe. Ja. Kijk, wanneer is het geen uitgekomen? Op de 2e januari. En dat was dat is dezelfde dagen. Ja, klopt. Is dat dan wie zit dat van een avond, een paar oor? Ja, 4 Ja. seconden of zo. En dan weet je nog niet wie er een goede prins is. Ja. Of wist je het wel? Nee. Nee, dus dat is niet op één afgestumpt. Nee. Je was er wel bij wie je uitkwam? Ja. En dat was mooi? Het was heel spannend. En wat was het spannendste? Ook eigen uitkomen of dat van de grote prins? Van de grote. Oh, wat netjes gezegd. Is goed afgetraind, man. Stadsprins, hoe gij weet het al een tijdje dat je prins zult weren. Ik begreep al dat de ene immers niet bij was op het uitkomen. Dat je natuurlijk ongetwijfeld de geer bij had gehad. Ook een pap. Dat was ook een vastelovensvierder, ook van de Wingbulen in Heer en Heren. Heeft hij wel geweten dat je prins zult weren? Ja, ik ben in juli gevraagd en pap is 15 oktober overleden. En je hebt het hem verteld? Ja, zeker. Ja. En op wat voor momenten missen hem dan? Ik kan me voorstellen dat het constant een rol speelt. Als ze er nu over begint, nu ook natuurlijk. Ja, dan zal het er niet te lang over doorgaan. Nee. Maar bij het oorlopen sowieso. Maar ook bij de receptie. En, maar ook zo bij het oud-prinsessoirée afgelopen zaterdag. Ja, daar waren we ook net bij. Dus, Ja, en maar toch is dat ook vastelovend. Hè? Dus, het is in de lagen, het is in de troon, het Ja, gaat zo. over het leven, over het verleden. Dat heb ik gans dek gehoord, zodat het een lach en een traan is. Maar zo wie dit jaar heb ik het nog niet metgemaakt. Heel intens. Ja. Ja. Waar zit je het meestal naar uit, kleine prins? Naar ja, de kleine op... Ja, de kinderoptocht. Ja, de kinderoptocht, ja. En wat is dan ook functie dit dag? Wat gaat je dan precies doen? Voornamelijk veel snoep uitgooien. En dan 3 roet gooien en 2 in de eigen test houden. Dat is een goede tip, ja. En G? Voor nu denk ik nog de sleuteloverdracht. Ik ben met een kerkraadse burgemeester. Kunnen we natuurlijk even het gaas geven. Hij door. versprook zich ook een beetje, geloof ik, hè, bij het uitkomen, of niet? Of wat zag je? Ja, hij begon met kerkraal af. Ja. Je hebt een hele scherpe scepter, hè. Er zitten scherpe randjes aan. Dus dan gaat je elkaar toespreken en vooral dan gaat je natuurlijk wat zeggen. Ja, En, dat, ik heb het laatste woord natuurlijk. Dus, en heb je het al uitgedacht? Of, is dat... Ik heb wel het Lubie ingeroepen, want het moet wel echt goed zien. Ja, en dan een hoogtepunt van Heerlen. Ik bedoel, we kennen Heerlen natuurlijk van de fantastische liedjes, maar ook van de hele grote opdracht, bizar grote opdracht. Ja. 200 deelnemers.
199 geloof Oh, ik. Dus 199. ik ben de laatste en ik heb nummer 199 gekregen. Dus. En wij zenden hem live uit, dus daar hoeft niet nog heel toe. Hè, als het regent, is het ik ben goed er toesliegen. toch, maar. Geen wal. En lopen ook vrienden dan ook mee? Of zult je normaal met de optocht meelopen? Ik loop normaal met VV Vol Ornaat met. En die lopen nu op nummer 198. Dus, Vlak voor. Ja. Met de voorzitter achter zich Dat is de Raad van 11, dan mijn vereniging en dan ik. Dat wordt de schoonste vastelovend aller tijden. Ik denk het wel, joh. En als het gaat regenen, kleine prins, wat doen we dan? De paraplu meenemen. Ja, en het snoep bewaken. Tegen de regen. Oké. Dames en heren, applaus voor de Winkburen en voor de hele Vastelovend! Ik heb geen flauw idee wat we doen gaan doen, maar ik heb vast in de bumper! Hij is super druk met de top 11-11, maar we hebben hem uit de radiostudio kunnen sleuren met een mobiele bureau is het eigenlijk, hè. En alles aan een platenspeler. Welkom Henk Hover. Dag. Lukt het? Ja, leuk. Du zucht en du kreunt Ja, en volgend jaar steunt. moeten we dat misschien uit de vloer laten komen of zo. Dat is me toch een hoop gedaan. Kijken of dat volgend jaar budget Goed, voor ja, is. het zal wel niet. Want het Dus- gaat op aan de bumpers, hè? Die bumpers zijn kostbaar en die gebruiken voor erg veel. De gast het hebben over natuurlijk over oude vastelovens Ja, liedjes. voor oude van Slavens platen. Wim helpt van Schoenkelen. We gaan vooral schoenkelen. Ik heb een liedje metgenomen uit het jaar 1977. Het is de schoenkelier van de Vastelovend van Meegevul. Ik kan helaas niet uit Herlen. Ik heb altijd gedacht dat het uit Sittard kwam. Maar het kwam niet uit Sittard. Het kwam namelijk uit Venlo. Ik heb hem even van deze plaat afgehaald. Het is niet de originele, maar ik ga hem even laten horen. Het gaat namelijk om het volgende liedje. Beetje mikken. Ik woon in de Wien. Ja? Als je het kent, mag je met zingen, hè? En geluid maar dat Ik mich de pijn uitren. maar ovend kan ovend zal ik dan zien. In het ven in de mol misschien. Ja, als de sterren daarboven stralen. Ja, kent ze? Ja, Esther Sterren. Heel gekend, hè? Wil Versjes samen met Lottie Boermans, Venlo's vastelovenszangers. Dat was de eerste uitvoering. Ja, dat is de originele uitvoering. Ik heb hem nog een keer terug, wacht maar even. Even weg. Ja, dan gaan we in 1977 komt deze plaat uit. En het pleitje het Carnaval van IJzer tot de Mokerij door de ritmicgroep onder leiding van Jan Keuzekamp. En de ritmicgroep die komt uit Schilvent, dat wordt een soort jongerenkoor. Opgericht eigenlijk door de pastoor en Jan Keuzekamp samen. Met het idee om de muziek weer terug in de kerk te brengen en de jongeren weer terug in de kerk te brengen. Met die ritmicgroep Dichtfilm, ja, die maakte kerstplaten, die maakte die deden ook messen, maar die maakte ook een carnavalsplaat. En in hetzelfde jaar 1977, wie het singeltje uitkomt van Lottie en Wiel, kom ook dit uit, Loesa. Ik ben doorgaan, hè. Tot boven scholen. En gewoon loesteren. Ja, hier gingen zingen Duitse. Dat is ook echt stand. Dat is een beetje raar, want Heringen, dat is een plaats, neven Venlo. En ze zeggen Heringen. Heringen die utsen. Met een unke. Ja, even uitleggen, dat is ook het grapje van het ganse liedje, hè? Ja, Stralen is een plaats bij Venlo, Heringen is een straat bij een plaatsje bij Venlo. En die tekstschrijvers, Frans Boermans en Theo Luxemburg die het liedje maakten, hebben al die straatnamen of die plaatsnamen erin gestopt in dat liedje. Maar voor veel niet-Venlonaren niet zo herkenbaar. Dat moest je maar net weten. Dus eigenlijk, als ze dat liedje gaan vertalen in een ander dialect, dan werkt die grap ook niet Wordt het meer. moeilijk. Maar in 1977 dus uitgekomen. Maar ik kost hem helemaal niet van Lottie Boermans en Wiel Versjes. Want weer ga je toes deze LP. Vastelovend in Limburg. En als ze van mijn leeftijd bus, hebben ze vastelovend gevierd met deze LP, de LP Vastelovend in Limburg. Even dit maar even af. Hey. Sorry. Ja. Want, wat gebeurde er namelijk in Venlo? Het zijn natuurlijk de Venlo'se vastelovensplaten. En er stonden eigenlijk alleen maar Venlo'se liedjes op. En in de rest van Limburg wilden ze ook het vasteloven uit alle delen van de provincie. En dan kocht ze de deze plaat. En wat dicht de platenmaatschappij, Telstar in dit geval, wat deed Johnny Hoes, de eigenaar van die platenmaatschappij, hij natuurlijk al die rechten heeft van die Venlo'se liedjes. En dan hoorde ik wel een zanger en zei er, zanger, zing dit liedje. En dan kreeg ze dit grappige effect. Even daarop.
Ja. Zelfde liedje. Door? Door deze meneer. Ik woon in de Wien en Hij zong een beetje Venlo's. Maar het is Frits Rademacher, de zitterder troubadour, die een Venlo's liedje mocht zingen op de plaat Vastelovend in Limburg. En vandoor dat is toen vroeger dag. Het liedje van Frits Rademacher zingen. Als de daarboven stralen en als de maan daarboven hing en de oogjes en de oogjes. Henk, wat staat het nummer in de top 11-11? Oh, geen idee. Dat is willekeurig, hè? Dat is echt willekeurig. Maar ik dacht dat ze dat iemand goed in de kop. Nee, dat weet ik niet goed in de kop. Ik weet dat ik vanavond weer moog en ik weet ook dat we bijvoorbeeld op zoek zijn naar... Heb je allemaal een prinsenfoto, Prins, hè? Ja. Heb je die al ingeleverd bij ons? Hung al op, hè? Deze prins hung al op. Maar je kunt misschien ook je eigen prins opsturen. En dan? Naar 11 Alaaf, de Facebookpagina. En dan doen we de prins ophangen. In de radio. In de studio, ja, dat is echt heel erg leuk. Ja, er hangen er al een paar onder volgens mij. Ja, bedankt voor deze geschiedenisles, Henk. En ik zou zeggen, doe maar eens weer... Nee, eerst moet de plaat af, want anders krijgen we kratsen erop. Oh ja, hè? dat is voorzichtig. helemaal goed. Het is al een paar keer misgegaan. Ja, precies. Hoppakee. Ja. Zo. En doe schrijf ze uit het beeld. Ja. En vier maken als kloor. Hoe voorzichtig. Voor de pimpen! En van Venlo, gewoon van de Venray. En er stond al even mee, tenminste in man van Nevenin. Welkom allemaal. Ik verstond nog Nevenin. Zeg ik het goed, Nevenin? Ja, zeg goed. Ja, misschien denk je, ik ken die mannen nog niet. Ze zijn nog niet super lang bezig met z'n vieren. In Venray wel al heel erg beroemd natuurlijk. En ook in Spanje echt wereldberoemd. Kijk maar eens met. Unas muy felices fiestas y todo lo mejor para el año nuevo. Desearía también que la voluntad de entendimiento y el espíritu fraternal. Ja, dat moet je toch even uitleggen? Ja goed, we hebben op een gegeven moment een bericht gekregen van de Spaanse koning. Toen den huurde dat we in de halve finale stonden. En ja, je ziet het resultaat. Een heel mooi film geworden. En niet door, hè? Uiteindelijk toch niet doorgegaan. Nee, Ja, niet geholpen. Zeggen blijkbaar. Want er zit Spaans bloed hier, ja? Doe eens een beetje Spaans? Ja, ik heb een Spaanse vader. En Giro? Ja, ik ook. Ook een Spaanse vader. Ja. En hier zit er nog familie van elkaar toevallig? We zien neven van elkaar, want ons mam en de mam van Maan zien zussen van elkaar. Kijk, vandaar de link met de Spaanse koning, helemaal duidelijk. Je timmert hard aan de weg. Je hebt ook het CMC Live gewonnen. In de categorie de leukste, de beste clip. Hè? De meest originele. Laat voor die clip even laten zien dan. En dan kunt je hier dat becommentariëren. Ja, dit is de clip. Ja, wat moet ik ervan zeggen? Ik zou zeggen, kijk er nou en ik denk dat dat... Zit er een gedachte achter, een verhaal achter? Ja, er zit zeker een gedachte achter hier. Want we hebben over een weerkel die van alles zegt en voorspelt, maar het komt eigenlijk nooit uit. Hier draaien we om die erde van onszelf. En ja, eigenlijk maakt dat niks uit. Met carnaval zitten en met vastelovend staat die wereld op een gegeven moment een keer stil. En dan is het enige al joeks en gein. Inderdaad. Halve finale LVK. CMC Live gewonnen. Wat zijn de ambities? Veel lol maken, dat is het belangrijkste voor ons. En ik denk, ja, misschien volgend jaar ook weer veel lol maken en wie weet wat dat gaat brengen. 400 in de gaten houden. Ik geloof, zo heet het nummer. Gang op het podium en een supergoed applaus. Je weet nooit wat je meemaakt in je leven. Wat ze mee voorspellen moet ik nog maar zien. Ze zitten er de ganse tijd toch neven. Ik geloofde voor geen 11 meter. Maar ik geloof in vastelovend. Ja, ik geloof in carnaval. Want dat is iets waar ik nog wel kan beloven. Dat ik dat frietje mee
dat we zeggen maar eerder, altijd maar rijden wil. Met allerlei joeks hier in Limburg, zet de wereld driedag stil. Maar ik geloof in vaste loven. Ja, ik geloof in carnaval. Want er is iets waar ik nog wel kan beloven. Dat ik dat dit jaar mee overleven zal. Soms kan ik het niet laten. Kijk ik in mijn glazen bol, dan zie ik niks meer op een snade. Schenk hem dan maar vol. Maar ik geloof in vaste loven. Ja, ik geloof in carnaval. En er is iets waar ik nog wel kan beloven. Dat ik dat dit jaar mee overleven zal. Dat ik dat dit jaar mee overleven zal. Nevenijn, olé, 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 olé. Weg, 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 olé, olé, olé. Dames en heren, tijd voor de Quincenprijs. En dit spelen we vandaag met de markies van de Dromedaris, zometeen wat te laat. En met Rocky. Ik vind Rocky zo'n leuke naam. Waar is Rocky? Rocky, Rocky. Oh, ja, dan kom maar. We hebben er ook een, dit is uw troet wie Rocky. Oh ja, oh ja. Ja, kom maar. Ja. Alle anderen mee bewegen, hè? Een beetje bewegen. Kom op, Rocky en Rocky. Eerste vraag. We beginnen makkelijk, hè? Dus goeie antwoord door. We beginnen makkelijk in Zottegem. Daar vieren ze ook vasteloven in Bels. Dit is Prins Jens. Super populair in Zottegem. Kan ook prachtig zingen. Luister maar. Fantastische prins. Mooi pak. In het publiek staat voor aan een vrouwelijke fan. En die wil wat van hem. Wilt hij een kusje? Dan moet je doorgaan of wilt hij wat anders? Moet je doorgaan. Kom maar. Kusje of wat anders? Kom maar. Wat anders. Kusje. Oké, dan gaan we. Laat maar zien. Goed kijken. Komt alles wel goed, voor ons is goed, het is nog hoger. 1-0 voor de echte Rocky. Kom maar, een beetje doen ermee. Ja, en een beetje boeks ook zo, hè? Een beetje boeks. Tweede vraag, we blijven in Bels. In sommige plaatsen hebben ze nog een prinsenverkiezing. Er zijn 2 kandidaten die moeten dan echt campagne voeren, moeten dingetjes doen, mensen overtuigen dat ze op moeten stemmen. Bijvoorbeeld in Baasrode, toch heet het duel dit jaar tussen John en Bolleke. En dit is Bolleke. Bolleke kan ook zingen. En Bolleke heeft ook een bus ingehuurd. Kijk, dat is deze bus. En dan riet hij door een strot en zeggen: stem op mij, ik ben de leukste prins. nog altijd 50-50. Ja, 50-50. Dit is de tegenstander, is Prins John. Is ook heel leuk en ook heel goed zingen, Kiba. John, kom er erin. Ik ben nog content van onze show. Echt waar. Oh jee, je zingt ook. Kijk. Het zal op een paar procent nou komen. Ja, zeker op een paar procent. De vraag is, wat veld het kwartje heer? Bolleke of John? Kom maar, bewegen Rocky. Oh, Bolleke. Allebei Bolleke. Bolleke gaat winnen. Ja, nee, John, dat is eigenlijk een koekenbakker. Kom maar, kijken. Wie heeft de prins? Oh, Prins John. Beuk in de mensen in het publiek zijn niet meer de dek doet, serieus. Weer terug, het is nog steeds 1-0. Dan gaan we nog verder. Oudste vastelovensvereniging van Nederland is de Jokers natuurlijk. En die hadden een prachtige haan. Steeds voor het stadhoes, ziet er zo uit. We hebben hier archiefbeelden, kijk er steeds op de sokkel. Zeker een ton gekost. Vanmorgen zoog de haan er zo uit. Die is omgereden. Nu heeft Jokers gelijk gereageerd. Wie heeft Jokers gereageerd? Heeft Jokers gezegd verschrikkelijk? Dan moet je nog eens staan. Of heeft Jokers gezegd cupgoed? Cupgoed of verschrikkelijk? Dit wordt de beslissing. Ga ik doorstaan? Ga je doorstaan? Ja, laat kijken. Cupgoed. Oh! Fout. Ja, dat is een motto van Jokers dit jaar. Dat wist je natuurlijk, hè, Rocky? Ja. En dan tot slot een vraag over de dromedarissen. Applaus voor de dromedarissen, dames en heren. Want die zien, je ziet vanmorgen vroeg uit Afrika vertrokken. Wie waren even mee en hebben deze dromedaris gefilmd? Dit is niet, dat was een link. Kijk, de beer. Oh jee. Nu krijgen we dadelijk een close-up van dit dromedaris. Op wie liep dit dromedaris? Op de stadsprins van Maastricht?
of op de prins van Bocholt? Maastricht, Bocholt. Kom maar. Maastricht, ja. Ik zal erop blijven staan. Ja. Laat maar even kijken van doe aan mee de dromedaris. Die de kumpen. Ja, en trouwe kijkers die duidt het ergens aan denken. Namelijk aan deze prins van Bocholt, die immers in het glaas beer van de prins van Sittard heeft gespeeld. Oh! Althans, dat moet ik even corrigeren. Dat is wat Jolien Linsen verteld had. Maar dat is niet zo. We hebben het beeld gemanipuleerd. Het is niet zo, dat moet ik nu zeggen, want de prins heeft echt gezeik gekregen met zijn vereniging. Oh, die snappen namelijk niet goed. Ik zeg er niks meer over. Maar, dus de prins heeft niet gespeeld in het glaas van de prins van Sittard, maar in het glaas van de prins van Geleen. G hebt gewonnen! High five! En de prijs is gemuk einde boek zo delen. Zonder dat hij zich moet verweren, maar dat doen we wel boetebeeld, want dan kijk ik ook kinderen. Even zen, even rust. Blijf staan, niet bewegen. Jolien. Ja, na de vastelovend dan breekt er een heel lang, heel goed zendmoment aan. Zonder einde eigenlijk voor Julie en de Muppen uitgebroken. Want ze gaan er met stoppen. Na 11 jaar is het kloor. Ja. Julie, welkom. Ja, dankjewel. Alles voor de laatste keer. Alles voor de laatste keer. Maar we genieten ervan alsof het de eerste keer is. Maar een beetje melancholisch toch af en toe? Nou, soms wel natuurlijk. Maar we genieten gewoon van alles. Dus dat melancholische veld wel reuze met, moet ik zeggen. Ja, want hier bestaat 11 jaar en dan zei ze... Ja. Een goed moment om te stoppen. Ja. Waarom zou ze stoppen wanneer het allemaal leuk is? Nou, we hebben zo gedacht, we hebben 11 fantastische jaren gehad. Waar we ook met heel veel plezier op kunnen terugkijken. En we bedachten ons van, nou weet je wat, misschien moeten we al die andere jaren daarna gewoon gezellig terugkijken op zo'n fantastische periode. Stoppen op het hoogtepunt. Dus. Stoppen op een goed moment. Ja. Je hebt 4 keer in de LVK-finale gestaan. Ja. Dat is ongetwijfeld een van die hoogtepunten. Dat we even kijken, we hebben een kleine compilatie gemaakt ervan. Ja, heerlijk denk ik, hè? Ja, leuk, ja. Ja, nu heb je er ook minder momenten met gemaakt, want een van de Muppen is ontvallen plotseling, hè, in 2011. Ja, dat klopt. En Betty, als vriendin en Mup. En dat was natuurlijk een ontzettend zwaar moment. Maar ik moet zeggen, we dragen Betty immer bij ons. Niet dat het door voor het verdriet minder is, maar dat hebben we bedacht van, dat gaan we zo doen. En heb je wel eens getwijfeld toen of je toen moest stoppen? Of door? Geen moment, want Betty heeft nadrukkelijk gezegd van denk eraan, niet stoppen voor mij. En dat hebben we ook niet gedaan. Wat gaat je doen? Nou, de carnaval. Na de carnaval. Ja. Eerst gaan we vastelovend vieren. Ja, en daarna is het voorbij voor jullie in de Muppen. En dan? Nou, ik denk dat we blijven vastelovend vieren, want we vieren natuurlijk immer in gebroek. En ik denk dat ik zelf ook zeer zeker liedjes zal blijven maken. Dat is mijn lust en mijn leven. Dus wij weten wat allemaal gaat komen. Gewoon in ieder geval nu nog van de geneten en die Muppen natuurlijk. Toen maak ze nou het podium toe. Ja, dankjewel. Ja, ik zou zeggen, geniet extra hel van alle dingen die er nog gaan komen. Maar dat komt helemaal goed. Dat is zeker. Fijn, dankjewel. Dankjewel. En een goed applaus natuurlijk voor jullie en de Muppen. Ja, ik stond hier bij het podium en ik zie door jullie, van jullie aan de Muppen aankomen. Jullie komen, we hebben dit al lang niet meer gezien op televisie. Jullie na de vastelovend breekt daar één groot zendmoment aan. En dan gaat je er eigenlijk mee stoppen. Ja. Wat voor rust krijgen. Ja, maar waarom stop je er eigenlijk? Wacht, dat hebben we net al allemaal gedaan eigenlijk, hè? Ja. Gij stond in de soepkool. En we stonden in de soepkool. Nou, wat is dat nu voor een fantastisch moment om afscheid te nemen? En stel dat wij ook naar de soepkool willen komen. Nou, best van harte uitgenodigd. Ja, maar dan moest ze wel een polsbandje hebben. Een polsbandje? Weet je wat ze dan moest doen als ze nu een polsbandje wil hebben?
Dan moest ze morgen nog vastelovend gasten kijken. Meer zeg ik niet. Dames en heren, hoor ze allerlaatste optreden in vastelovend gasten. Club op boven. Ja. Een applaus voor de dromedarissen. Julie en de Muppen! Als kind keek ik met carnaval alleen maar naar de prins. Zo ganz Noorderby te zijn voor mijn grootste wens. Ik leef stoep op, ik leef stoep af, door Otto op en neer. Ook wingde hij nu eens naar mij met zijn prinsenmuts en veer. Mijn wens, mijn wens, mijn wens. Een prins, een prins, een prins. Als mijn liefste een zijmel prins wordt, wat zou ik dan gelukkig zijn? Maar het past niet in het pak en de stier zit hem te strak. Maar de prinsenwien, die is voor hem gemak. En hij snapt als mijn liefste een zijmel prins wordt. Wat zou ik dan gelukkig zijn? Mijn hart is vuur door schoonste prins, een prachtig warm paleis. Ik heb het aan mijn zangersweg nog niet vergeten prijs. Alleen de prins greep plaats in die ganse 3 dagen lang. Och, kost ik toch eens bij hem zijn, dat is al wat ik verlang. Mijn wens, mijn wens, mijn wens. Een prins, een prins, een prins. Als mijn liefste een zijmel prins wordt, wat zou ik dan gelukkig zijn? Sjoekel is ook een vak, hè? Heerlijk, heerlijk. Wat gaan we morgen doen? Polsbandjes. Polsbandjes. Polsbandjes? Polsbandjes. Polsbandjes? Polsbandjes. Polsbandjes? Polsbandjes? Morgen in vastelovend gasten. Polsbandjes? Polsbandjes. Polsbandjes? Yeah!